Nou, Jacques en Peter, het is bijna niet voor te stellen, maar wij staan op een landschapselement. Ja, hè? ja, dat klopt joh. We staan op een onverharde weg, een lijnelement. En dat zien we in kaart brengen. Ja. Dus, Wat tekenen ze in dan? nou, eigenlijk tekent ze nou in een streep wat een lijnelement is. En het programma heeft daar kleuren aan toegekend. Ja. En dan weten ze ook wat dat voor een lijnelement is. Ja. En wie goed is het gebied wat je moet gaan bekijken op landschapselementen? Tot Kessel eigenlijk. Tussen Kessel en Bolder, zeg Tussen maar. Kessel en Bolder in, ja. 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 En dan tot aan net voor de Maas. En dan een stukje dekkant. Ja. Het is een landelijk project eigenlijk, zeg maar, met de koepelorganisatie waar we als Twimpen Landschapsbeheer bij zijn aangesloten. En dat het met landschapselementen, dus dat is inderdaad al landschapselementen tellen inderdaad. Ja. En zo hebben we 16 telplots, die liggen door heel Limburg verspreid eigenlijk. Hè, van, laten we zeggen, Blitterswijk ligt er een tot Bocholt helemaal in Zuid. Ja. Landelijk gezien 130 telplots. Ja. Plots En- klinkt Limburgs, hè? Ja. Een plots, een beetje Maastricht, maar het is gewoon op die plaatsen wordt geteld. Ja, precies, ja. Want dat zijn er een stuk of Ja. 20 misschien wel. Mhm. Dat zien we allemaal nog AIS'en. En de zomereik. Hè. En dat zijn er 2, ja. Ja. Dat is ook een S. Ja. Ja. Dat is zeg maar een Ja. bibel in feite, hè? Ja. Dit is dus vrijstaande boom. Ja, dat ziet er zo. Maar dit is ook struikengroep, hè. Dat is dan weer heel iets anders. Dan is het een vrijstaande struik. Is dan een kleine wateren of een pool. Ja, ja. Ja, het is allemaal dat soort dingen. Bomenrij, daar hebben we hier dan. Bomenrij, Ja, natuurlijk, dat is ja. een bomenrij, een lange rij. Dus we moeten gaan kijken wat voor soort bomen staan daar. Hoeveel staan daar Ja, en hoeveel van ieder soort. ja, ja. Dus dat allemaal dat soort dubbele bomenrijen geven we dan nog. Ja, Ja, dus dat is van vleugel en knotbomen. Nou, dan gaan ze maar door. ja. En je ziet dat die staan nog slecht op. Sommige die... Het mooiste is natuurlijk als je de omgeving kent en de wet er steeds meer van, Ja, des te meer dat ze het gijs waarderen. Ja, ja. dat wel. En dat is vooral belangrijk, Ja. dat ze dat ook naar grotere publiek kan overbrengen. Dat we, kijk, wat voor mooie dingen hier staan, wat voor soort buimen, hoe die buimen eruit zien Ja. en dergelijke. En er is ook wat meer waardering voor het landschap en daarmee het behaaien daarvan. ja. Ja. Er zijn allerhande ruimtelijke claims tegenwoordig. Hè. Denk aan de energietransitie, aan de zonneweiders, waar moeten die komen? Denk aan ook net zo goed de woning. En dan kan jij zeggen, hij moet snee komen, want... Ja, zo kunnen we samen die puzzel misschien leggen. Hè. En dan Ja. zeggen we van, nou, dat is echt nog waardevol landschap wat we daar hebben. Ja. Daar dan echt niet, als het even kan. Ja. Moeten we die wij Ja, en dat puntelement. ja. Oh, de peer bedoel ze? Ja. Ja, de peer. Even kijken. Vrijstaande boom. Aantal soorten 1. Hoogte. Ja, 3 tot 6. 6, 7. Vanaf 13 zomer eiken hier erbij. Ja. Dit jaar eigenlijk is de nulmeting, dus we brengen nu alles in kaart. En over 5 jaar inderdaad, dan gaan ze weer op pad om te kijken wat is er veranderd inderdaad. Maar het mooiste is natuurlijk als ze als vrijwilliger zijn, zou ik zelf ook vinden. Ja, dat ze inderdaad zelf die ontwikkeling natuurlijk volgt in die jaren. Dit project, dat duurt vrij lang, een aantal jaren. Zie je er over 5 en 10 jaar nog een keer bij? Nou, daar komen we wel veel. Ja, wel veel, ja. Heel merkelijk staat, ja.